Personeel CMC wil meer salaris, dat bleek gisteren toen de vakbond CBV onder leiding van voorzitter Anneliese Suarez Matilda met werknemers sprak, ook met de directie sprak. Het gaat allemaal over het feit dat de minister van Financiën en Gezondheid geld aan het CMC heeft gegeven. En daaruit zou de betere salariëring moeten worden afgesproken voor het personeel, zo zegt de CBV. Directie wil daar wel over praten, maar niet op dit moment en wil ook geen cao's openbreken. Dat kwam dus in een soort impasse te staan. Er is ook een mediator geweest tussen de vakbond en de directie. Uiteindelijk zijn een deel van de werknemers naar Punda gelopen vanuit het CMC en hebben daar gesproken met minister Silvania, die in het parlement aan het praten was. Nou, nu het eruit ziet, is het niet een zaak dat de minister de CBV steunt door nu meteen te gaan staken en een actie te gaan voeren voor een betere CAO, maar moet er op termijn wel worden gewerkt aan een betere salaris.